Mooi dat je zorgen naar bient. En handig ook dat je zorgen, want we hebben jou help nodig. Want Niels Pullers, die is hier en wij zullen met hem op ziek naar naam voor bisten die het al hier binnen worden in Aquazoo. En die moet een mooie Frieske naam hebben. Misschien is die naam wel vrouwtje, want ja, zij het een van de sterkste vrouwen van de wereld, vrouwtje Koekhoven, is correct wereldkampioen bankdrukken worden. En we moeten dus Joen een beetje aardig voor wijzen. En we zijn Joen ook op Skilge bij het Oeral Festival. Miranda Werkman, krijg als juster, is ze daar. Doe hier is het juster oer het goud van de Lutine. Ja, wij zullen op ziek naar dat goud van de Lutine, het skip dat in Santje 99 van de kust van Skilge vergieën. En op het strand bij Peel 8 maakt het orkaten daar een vaststelling van. De Lutine, hoe al die mensen die doken naar dat goud. En ja, mooi, wat kom je dan weer boppen? En ik ben er helemaal een van de doekers van het eiland. Oké, nou, dat ben ik nieuwsgierig. Nou, dat zullen we aanzien in het speciale blokje dat Oeral het in deze week. Ja, nou zullen wij op ziek naar Nam van Bisten. Niels Pullers, welkom. Jij bent verzorger van de beesten daar in Aquazoo. Ja, ik geloof dat we voor 4 beesten een naam gaan bedenken. Maar voordat we die beesten introduceren, even, wat is jouw favoriet eigenlijk? Welk dier? De zeehonden. Ja, zeehonden zijn mijn favoriet. Vooral Lars. Lars is wel echt mijn maatje. Is een van de mannetjes zeehonden, de grote papa eigenlijk. Maatje? Ja. Hoe word je dat? Door heel veel met elkaar om te gaan. Dat is wel echt dat je toch wel een relatie met elkaar, een band. Ja. Ja, Lars, dat is dan een naam. Ja. Maakt het jou nog uit hoe die heet? Hoe de andere dieren. Ja, nee, Lars. Ik bedoel, als het Pieter was geweest, was het ook nee, ik vind de namen, maakt niet uit. Maar het is wel leuk als de naam een beetje past bij het karakter van de dieren. Ja. Nou, dat is de opdracht die Aquazoo en Bient zich gesteld heeft. Hè? Ja. Want we gaan op zoek naar namen voor 4 dieren. Die introduceren we vanaf deze week. En dan mogen mensen stemmen. En dan na de zomer dan komen we op een naam. We zijn gisteren bij jou geweest bij het filmen bij... Welke beesten bij zijn meerdere dieren. Bij de hummelpingwings zijn geweest, bij de capybara's en ook nog bij de ringstaartmakies. En we kunnen nu naar de pingwings kijken. Ja. Zullen we dat doen? Ja. Voor de meesten die ze net zo gauw herkennen, dit bin pingwins. Nee, dit is Niels, maar dit bin pingwins. En haast alle pingwins in Aquazoo, die hebben een naam. Uitzoin Injen. Dat is toch zo, Niels? Nou, ze hebben bijna allemaal een naam, maar deze hier precies nou toevallig naast mij, die moet nog een naam krijgen met dat witte ringetje om. Oké, maar voordat wij Friesland ook gelijk onder het werk zetten om een naam te bedenken, wat kist jou al je vertellen hoe deze zwart-witte vogel? En hij houdt heel erg van capeling, is heel grappig, kijk, want deze eet heel graag op. Maar deze haring... Die hoeft u niet? Nee, die niet. Dat is interessant. En wat nog meer? Hij kan ongeveer 20 km per uur zwemmen, dus dat is best wel erg hard. En is het een mansje of is het misschien een vrouwtje? Het is een vrouwtje. Oké, we hadden dus een famkesnaam nodig. En Niels, hast jou misschien zelfs ook een suggestie? Ik heb zelf echt geen idee. Dat zit lekker op. Zit jou nou thuis op de bank en witte jou een naam van deze pinguïn, die het heel goed zwemmen kan en net van Jering houdt, mail dat dan naar bient@omroepfriesland.nl. Ja, dit is de eerste introductie. Nou, er zit hier een vrouw aan tafel met echt een topfriese naam, ja. Hè, vrouwtje? Ja. Heeft je al een idee? Nou ja, wat zullen we zeggen? Bijtske? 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 Is dat wat? Ja, zo ook. En waarom moet het zo Fries zijn? Ja, dat vinden we toch wel het leukste. We zijn hier ook geboren, dus dan is het wel een Friese naam. Vinden we leuk om gewoon van waar ze vandaan komen te doen. Ja. Maar dat karakter, hè? Want dit is toch wel een typetje, hè? Of Ja, niet? dit is wel een typetje inderdaad. Het is wel heel erg leuk. Ze hebben ook een beetje allemaal eigen karakters, de pingwings. En bij deze pingwing is het heel erg... Het is niet Haantje de voorste, maar wel eentje die ook meegaat met de rest. Ja, en ze is ook mama, dus dat is wel heel erg leuk. En, Het is al een moeder. Het is een moeder. Maar hoe komt ja. het dan dat deze geen naam heeft? Ja, dat is erbij ingeschoten. Eigenlijk krijgen we de meeste dieren allemaal een naam. Als ze geboren worden, dan gaan we nadenken. Maar soms schiet het erbij in. Okay. Ja. Nou, we gaan... dit is de introductie. Morgen dan volgen er nog dieren. Dan zit jij hier niet. Wat kunnen mensen doen om te stemmen? Nou, vooral gewoon... En wat kunnen ze winnen bijvoorbeeld? Nou, wat ze kunnen winnen is dat ze een meet and greet kunnen winnen met een dier. Dus dat is leuk. Mogen ze in de dierentuin dichter bij de dieren komen dan de andere mensen mogen. Mogen ze mee helpen voeren. Ze mogen ook achter de schermen kijken waar wij het voer maken. Hoe gaan de shows? Hoe oefenen we dat nou precies? En gratis kaartjes voor heel het gezin. Dus ze mogen gratis met heel het gezin het park in. Oké. Ja. En dan na de zomer... Dan komt het los. Ja, Ja, precies. oké, hartstikke fijn. Nou, morgen dus nog 3 kandidaten voor een nieuwe Frieske naam. Dus had je nou zitten te schreeuwen, nou,
denk gewoon even lekker na. Misschien een leuk speeltje. Ja, we zullen nou verder maar het verhaal hier op tafel. Want zie wat een dikke gouden Gouden beker. Ja. Ja, welkom, vrouwtje. Ja, dankjewel. Dat komt schrek waarom uit Engeland. De best wel wereldkampioen worden maar een sport waarvan ik altijd een tocht... Nou, dat zijn de grote boquito's in de sportskwallen achterom die het maar zo'n halter zitten te treuen. In het krachthonk natuurlijk, ja. En daar bist dan nog... Ja, vertel Daar maar, wat ben is ik verzeild rekken. Terug eigenlijk een grapke. En dat grapke is een beetje grutter uiteraard eigenlijk naar... een tripje naar Engeland en daar ga ik meedoen aan de wereldkampioenschappen. En een wereldrecord Ik halen. zal die beker even onder de kant zetten, want die zit Ja. precies in je gezicht. Daar zit hij volgens mij wel mooi. Zit hij nog Dus Sadwane, dus eigenlijk... we hebben begonnen met sporten en Ierlien. En toen rek ik gewoon een praat met iemand die bij deze sport bezig was. En toen dacht ik van, hé, dat vind ik eigenlijk ook wel leuk. Of ze zei, probeer je het dus. Nou, dat heb ik die in. Maar het is toch niet echt een typische vrouwensport, of wel? En Heb je dat wel eens gezien in de Nee, sportschool? ik heb het nog nooit gezien. Nee, dat- maar dan vind ik het wel heel knap, zeker. Dat Echt. klopt. Ik ben meestal de enige vrouw in het krachthonk. Maar mag ik eens veel? Hoe sterk bist? Maar even mijn spierbal. Ja. Uutje, Mina. Tadaa! Dat is even een vergelijking. Ja, nee, let maar. Dit doet niks. Ja, die spierbal die houden we. Dat is Maar dus, als ik het goed begreep, wie is het eigenlijk gewonnen wat in die sportskwallen? De Ja, ik tilste voel dat weer ik- van die gewichten Ja. op en in zat. Dat is eigenlijk veel te sterk voor een vrouw. Klopt dat? Ja, dat klopt eigenlijk wel. Ik zei heel lang lien, 24 jaar lien, had ik wel een protte fitness dienen. Toen had ik wel eens wat aan het bankdrukken dienen. En zo vertelde ik dat ik tegen die vrouw die met powerlifting bezig was. En toen zei ze, nou, dan moest je eigenlijk weer proberen om dat eens een keer te doen. Ik zei, nou, maar dat is wel 24 jaar lien. Ik zei, dat weet ik al je net, ja. En toen zei ze, ik hing je wat aan die halter en dan eerst ik gewoon proberen. Ik zei, dat doen we. En dat drukt ze niet een keer hoeveel En toen kilo? drukte ik voort weer 50 kilo. Toen zei ze, maar dit is net normaal, zei ze. Nee, dat is te sterk. Of daar is het iets een oerkracht of zo. Ja, ik heb protte krachttraining die vroeger en protte judo. En dat is toch wel een basis, dat is gewoon protte kracht opbouwt. Ja, en ik wie eigenlijk van een famke vaak te sterk, zei ze. Maar ik moest altijd met de jongens ik trainen bij de judo. Dus, Die jongens zijn benauwd voor jou? nou ja, die ran inderdaad soms wel eens even voort. Want Oké. ik hou wel van een beetje actie in de taxi. Oké, dus maar de- wel een beetje getraind worden. Het mag dan. wel spannend zijn. Ja. Dus dan zit je dus een vrouw, mooi aardig wat in de bouten, maar die gaat dan naar een WK. We hebben even een fragmentje van die, dat is die winnende drukdorst of zo. Ik weet niet hoe je dat neemt. Die winnende push. Zullen we het even zien? Dan mag je bench even vertellen press. wat we zeggen. Ja. Dan is shit, dit is hem. Shit, vertel maar even. Ja, dit is dus inderdaad de eerste beurt. En dat Hoeveel doe ik kilo? 72 en een hele kilo. En Zo. zou je me zeggen, zit er een skites voor. En er zijn 3 skitesrechters. En het is een oefening. Dat is, op commando's mag die oefening uitvoeren. En 3 skitesrechters zo daarna. En die maken dus ook een oordeel aan als ze hem goed vinden of net goed vinden. En dan moest ik echt wachten op de commando's. Want ooit dan wist ik akkeurt, dan is de beurt akkeurt, zei ze maar. En dan moest ik echt dus uit het rek halen, wacht je op een commando. Dan meest pas naar beneden het zakje litten. Dan moest weer wachten op een commando. En dan moet er weer uitstoot worden. Dan moest weer wachten. En dan moet die poepetje mat op een bank blijven. En die squon mat op die fot mat op een groen blijven. En die hollen mat op het bankje blijven. Streng, behoorlijk streng. Ja, en dan pas is het goed. Maar dit is dit wel echt een sport? Het is een echte sport. Komt er Maar dat echt was niet op één aan. keer dit. Ja, maar oors maast een keer mij naar de sport. Nou, ik heb het echt wel eens die. En het is inderdaad pittig genoeg. Het is Maar wat pittig is voor genoeg. jou de sport? De sport is om het steeds, natuurlijk zwidder een gewicht te doen. En het is net alleen het bankdrukken. Ik doe natuurlijk meer spiergroepen die ik train. En het is natuurlijk wel de kick als steeds meer doet. En dat is het correct uitvoerst. Ja. Dus je doet hem zonder de echte wedstrijdbeurt, dan kan ik meer drukken. Want dan doet het als het ware een bounce op die Maar biast. hoeveel keer sta je maximaal nou drukken? Ik ga 1 keer 80 kilo in. Dus dat is, hoe zwaar ben je? Hoe zwaar ben jij? Dat is net zo zwaar als ik. 80 Ja. kilo. Ik weeg Nou, 82 dat keer kilo, waar ze dus, nog alleen dan Erik is ik 80 kilo in. Die Precies. keer weg nog eventjes Ja. omheen drukken. Dan kun je mij gewoon, hup. Dat is op zich maar Ja. mogelijk, ja. Ja, we hebben ook nog een oorfilmpje. Dat is ook wel aardig, want dat is in Friesland. Want er is Fries De kampioen. Friese kampioenschap. En er is Helemaal Belgisch mooi. kampioen. Dat Ja. maar staan stek nu te lezen. Maar dit is, wat Ja, gebeurt dit hier? is bij Wouter Stielstra in de Bjorkerijen en dat wie in de Friese kampioenschappen. En daar die ik dus mijn record van 70 en een hele kilo. En dat wie ik voor het Friese record. En dit wie echt heel leuk. Daar ben ik echt een sterke man, ben daar altijd aan het trainen. En dit weer een leuke ervaring om gewoon op mijn eigen bodem, de Friese bodem, mijn eigen... Ja, komt ie. En Ja. wat viel nou als dit ding op die komt? Dat is zwier. En nou? dan moest je even terugdrukken, want dat is het derde stukje, het derde punt. Nou, dan mag je erin lezen. En dan moest je wachten tot het goed is. Yes!
Maar ik vind daar eigenlijk, ja, de best wel heel brede schouders, maar ik vind daar net echt soms echt van die man haast in. Ja, en dat is wel het verschil. Maar dat is eigenlijk het leuke aan het contrast. Ik ben natuurlijk gewoon heel erg van uiterlijke verzorging. En dat ik dan deze krachtsport, dat is eigenlijk best wel komisch. Want als ik in die wereld sjoste bij de vrouwen, die ben vaak lieds, heel gedrongen. Want hoe liedser als best, ik ben eigenlijk te lang voor een powerlifter. Want hoe liedser als best, hoe kwartere stukjes als dwaamast, hoe bruggenmast. Ja. Maar ik zeg nou ook op Wikipedia, want ik dacht nou 80 kilo, dat is wel aardig. En toen zit ik te zieken en toen zeg ik een vrouw, een Brabantse, Ilja Strik, die kan 180 kilo. Ja. Maar dus die heeft eigenlijk het wereldrecord. Dat stelt het vandaar natuurlijk niks voor met 80 kilo. Nee, dat is zo steeds. Ja. Ja, maar het is pure kracht. En er is kracht was een beetje voeren kerst, zeg maar. En vandaar dat ik echt steeds maar... Dat snap ik net. Nou, de kerst ik versterkende middelen gebruiken, zeg maar. Anabool. Ja, kerst anabool. Dat broeken zij? Dat zei ik net, maar doe kerst wel daarmee bezig geweest. Dus dat is ook meer uit je lichaam helle kerst. En dan moest ik specifiek elke dag om trainen. En dat is net mij, zat ik nog 4 weken in de week eens even wat trainen. Ja, er zit wel 100 kilo verschil tussen. Dus er zit 100 kilo verschil. Maar Susan Ilja Strik net gewoon zonder anabool en gewoon makkelijker dan... Zij is oersterk. Want Ja. dat is het sowieso. Maar toen moest wel talenten voor haar. Daarbij is het echt nog dat bepaalde voedingspatronen volgen maar. Dus het is echt wel topsport. Want meestal zullen er eigenlijk een beetje iets in van ja... Stelt hij net zo voor mooi. Het is echt een manier van leven. Dus voeding aanpassen, protten trainen en heel specialiseren op dat onderdeel, op die onderdelen steeds maar. Maar ik had er dus echt voor gekozen om bij een drugs-free, zoals ze dat Dat is het noemen, verschil. bond om te sluiten. Want ik wil echt puur de kracht wil ik doen en net alles erop en dan erop. mag Het je is dan voor mij het een hobby geboren. Mag je helemaal trots op zijn dan, toch? Nou, dankjewel Niels. Ja, vind ik wel. Ja. Ja, dat is zeker. En nou, want hoe oud bist je eigenlijk, vreemd man? Ik ben 44. Want dat is ook een onderdeel per gewichtsklasse en per leeftijd wordt steeds maar daar wordt de competitie in opbouwd. Maar hoe lang, wat is die volgende doel? Mijn volgende doel is Ik eigenlijk... ben 94 kilo, hè? Zou dat dan een doel zijn aan mij op de Nee, ik tel of vind zo? eigenlijk mijn doel is nou, ik wil voor het volgende WK en dat wordt misschien weer in Wales in Engeland volgend jaar en dan wil ik mijn eigen wereldrecord verbeteren. En ik ga eigenlijk als doel 80 tot 84 mat haalbaar wezen. Oké. Nou, ik wens je alle succes. Nou, dat geven we voor. En net om aan de bon, hè? Want Dat gaan we best niet nog doen, een hè? We vrouwelijke gaan horror. een pure sport doen. Oké, we gaan nou in oren topvrouw, want die zit op Oeral. Dat is Miranda. Die kan denk ik net 84 kilo omheen drukken. Maar ze ging wel op ziek naar goud, hè? Dat heeft al wat voor? Nou, ja, als het nou goud is wat je dan vindt op Oeral, dat is de vraag. En daar gaat het misschien ook wel oer in de vaststelling van Orkater Lutine. Het verhaal van het schip dat in Santje 99 van de kust van Skilge vergier mooi onboord. Die gigantische lading goud. En dat spreekt aan de verbeelding, hè. Ik ben heel veel mensen die hebben bezocht om dat boppen te krijgen. Nou, de haatprijs is neer naar boppenkaart, maar het is wel zo'n verhaal wat altijd aan de verbeelding spreekt op zijn eiland. Ja, en er is dus nou een theatervoorstelling omheen de betocht. Maar waar heeft daar West? Ja. Nou, het leek u leuk om dan maar een van de doekers van het eiland daar naartoe te gaan. En dat is Nico Brink, maar ze nemen hem ik wel Nico Kanon. Omdat hij een heel soort kanon al opdoken heeft met maten van de Duikclub Ecuador. Als je op het eiland bent, dan just al die kanonnen en die ankers ik wil lezen. En met hem ging ik dus naar die vaststelling van Orkater Lutine op het strand bij Peel 8. Vlak bij het plak dat die Lutine misschien nog wel luidt. Daar, vlakbij, op de bodem van de zee, ligt goud en zilver. Maar naar dat goud wordt al meer dan 2 eeuwen gezocht. En er is nog bijna niets gevonden. Er schijnt daar nog voor 80 miljoen euro te liggen. Dit schip ben je altijd te paard. Ja, dit is onze Duikboot. Hier maken wij enkele tientallen reizen per jaar met naar de Noordzee. Liefst naar de Noordzee, want mooi wit water en plenty wrakken. Nou. Een van de theorieën waarom dat schip eigenlijk is vergaan, is dat goud, dat zat dus allemaal in het ruim. En het was veel te zwaar en het is dus eigenlijk gaan bonken tegen die scheepswand. Er zijn wel meer scheepsrampen gebeurd waar zoveel mensen bij omkwamen. Eigenlijk is het gewoon een hele droevige geschiedenis. Ja. Maar die andere rampen die verdwijnen in het vergeetboek. Ja. Alleen de Lutine blijft over.
Vanwege dat goud? Vanwege dat goud. En de constante aandacht ook vanaf de wal die er altijd geweest is voor de lutine. Ik ga een toren bouwen. Een toren van metaal. Een toren in zee. 21 meter hoog. Zijn er nog vragen? Meneer Bekkers, but if you find all that gold, sir, if you all that money, what are you going to buy first, sir? A villa? Oh, heb ik al. Vous achetez une voiture très vite et moderne. Heb ik al. Vielleicht een nieuwe sigaar. Ja, heb ik ook al. Iedereen weet wel dat lang niet elk schip goud in zit. Ik bedoel, je hebt natuurlijk ook op vissersboten en oude oorlogsschipjes en al dat soort dingen. Nou, daar vind je echt geen goud. Maar in het achterhoofd, ja. Het is wel eens gebeurd dat bepaalde mensen munten vonden, weet je wel, en waardevolle dingen. Nou, dan is het meteen het clubverband valt uit elkaar. Van wie is het? Is het voor de club of is het voor de particulier? Dit gaat te snel. Zakker. Dit gaat te snel zo. 13. Rustig 14. blijven ademen, concentreer je. Zakken. 21, 22, 23, 24. Zout op beton. Ik slik en ik stik. Ik vecht niet meer. Ik geef me over aan de zee en ik verdien geen 5 gulden. Verdampt nog maar, weer geen goud. Nieuwe duikers. Dan had je dus nog Ane Duif, die tandarts uit Harlingen. De man van 400 miljoen. Die zegt dat het meeste goud daar nog ligt. Dat er nog bijna niks gevonden is. Maar ja, Ane, die zegt niks. Die zwijgt, die verstopt zich. Stop, echt. Je maakt alles kapot. Ik zie het bijna liggen, man. Dat zeg je al jaren. Ja, maar deze keer is het waar. Oh, je liegt. Stop, nu het nog kan. Keer terug in het leven. Kom terug bij mij. Kijk naar mij. Kijk. Kijk naar wat er is en niet naar wat je niet kunt vinden. Ben je figuurlijk ik alweer op zoek naar goud? En dan kan dat wezen dus wat je maar graag hebt wil in je leven. Dat je altijd wel op zoek bent naar een beter, mooie. Ja, maar dat misschien wel. Ja, de mens is natuurlijk altijd wel uit op verbeteringen en alles en op mooie dingen. Maar ja, je kan natuurlijk ook een keer tevreden wezen natuurlijk met wat je hebt. En we hebben het hier al zo mooi op de Schelling. En wij zitten hier in het Dukersparadijs. We hebben hier honderden wrakken waar we maar heen kunnen als het maar knap weer is. Dus Jo, hij een stukje goud op voet. daar ben ik helemaal, ja, dat is mijn goud hoor. Dat is het voor mij. Maar ja, het blijft hier levend, de legende van de lutine, omdat er af en toe worden nog steeds dingen gevonden. Oh ja, dat anker... Een anker zou mogelijk, maar ook een paar jaar geleden. Mijn buurman die vindt hier nog een grote katrol op het strand. Af en toe geeft de zee het prijs. Je vergeet het gewoon niet. Het kan je gewoon niet vergeten. Ja, dat wie een mooi set van je, Miranda, om hem uit te nemen. Want Nico is echt heerlijk enthousiast nog altijd, hè? Ja, die houdt nooit op van praten. Dat is echt machtig mooi om te zien. Ja, hij voelt één keer stil. En dat we bij het naaipraten met de acteurs. Want een van de acteurs zei, ja, ik heb gehoord dat ze weer gaan beginnen met een expeditie. En hij voelde stil en hij zei, ja, dat is eigenlijk onmogelijk. Want het schip zelf luidt er net. En die lading goud, ja, misschien wel, maar dan onder een hele grote lading zon. Maar ja, je weet het nooit, hè. En dat is wel weer mooi van dit verhaal. Ja, prachtig. Zulke verhaal met je dus, met je nou muziek daar op Oerol. Nou, maar Oerolmuziekers die kennen ook in hele oorzaken, zoals grijdenvogels. Hoe zit dat daar? Nou, Roelof, was Jesjes, dat is ik Oeral heen. Lekker bij elkaar zitten, gezellig maar een soort meesken. Maar doch ik 2 stappen deze kant uit, dan is dit het beeld. Een heel soort rondte, natuur. En dat is ik Oeral. Oeral beziek het met Paul de Pracht. Dat is een expeditie met Vogelbescherming Nederland. De Oeralbezieker in contact te brengen met die graaidevogel. Die een heel soort op het eiland zit. De trekvogels. Eigenlijk wil Oeral dat de bezieker die graaidevogel belibbert. Nou, hoe je dat dan doorgaat, hoe dat eruit ziet, zie maar even, Roelof. Nee, ik heb eigenlijk geen idee. Ik zou gokken een meeuw, maar dat is denk ik Nee, niet. dat is die daar vliegt. Ik denk de grutto. Ik ben P. Oogst en dit is wat ik gemaakt heb in samenwerking met Oerol en Vogelbescherming Nederland. Hier achter me ziet u allemaal mensen in het weiland liggen. Er zijn 3 geluidscomposities te horen. Die gaan over de grutto, over het verblijf op de Schelling van de grutto. Maar ook de reis naar Afrika, heen en terug. En ook hoe ze zich daar ophouden in Afrika zelf. Het geluid klinkt uit de weide. Ze
luisteren met één oor naar de grond en met een andere oor luisteren ze naar de lucht. Dus de geluiden van de overvliegende vogels, de grutto's en andere weidevogels, zijn een onderdeel van de compositie. Er zitten fietsen achterop. Je moet wel een beetje fietsen aan de kant blijven. Nou ja, je wordt even met je neus op de feiten gedrukt dat het hier zo groot is en plat. Hoe beleeft de grutto dit gebied? En hoe zit het leven van een grutto eigenlijk in elkaar? En één filmpje wat hier draait is vanuit het perspectief van het gruttojong. Dat als het uit het ei komt, moet het op jacht. Dan moet hij insecten gaan vangen. En nou ja, als ze zo jong zijn, zijn ze nog het kwetsbaarst. Dus er zijn ook allerlei gevaren die op de loer liggen. Roofvogels, maaimachines, de mens als gevaar erbij gezet. Dat is een kind. En uiteindelijk valt het bij de meeste mensen dat kwartje. Van hé, ik kijk met de ogen van de grutto. Of van een vogel in ieder geval. Ja, prachtig om te zien die mensen die het zo mooi bewegen op, nou denk ik wat een vogeldot. Hey, je midden nog wel even. En morgen hebben we van alles voor u betocht. Wat kunnen we verwachten? Woensdag ik op stap met Teun in school. Die werd een heel soort van de skiertnis hier van het eiland. En met hem ging ik naar de vaststelling Hartkuiltje. Midden in het bos. Ik werd een totaal ooromjouwing. En dat gaat over het rampjaar 1886. Met er een heel soort skilgerbaan verstoorn. En Albert Jensma die doekte in het Strittheater. Hij is mooi west met een prachtige muzikale kuiertocht. Die het eindigt hier op het Griene Strand. Ik kwam ze niet schrikkeld zien. Dat is morgen in Bient. Oké, hartstikke leuk. Nou, een soort willen daar op het eiland en dan zorgen we hem morgen weer. Ja, jongens, het zit erop. Deze Bient, ja, nog even noemen. Bient@omroepfriesland.nl. Daar kunnen de mensen de namen sturen. Wat weet ik weer? Bijtske, vrouwtje. Vrouwtje. Hebben we nog één? Lolkje. Nou, Echt leuk. Voor de pingwing. En Ja. morgen komt er meer, hè? De andere kandidaten. Do, ik bedankt voor die verhaal. Zet hem op. Rustig gewoon. Zeker doen. Even lekker bijkomen en dan we flink trainen. Vrede hebben we rode bak. Oké, mooi. Dit wie Bient dan van jong weer. Morgen dan zorgen we Arie en de Boer op het wetter. En dat doet hij om innerlijke rest te vinden. En daarom doet hij mooi om wetteryoga. En er zit nog een spectaculair einde nog. Mis dat net. Een mooi jong verder.